De Olympiërs komen waarom weer naar Nederland daar. Ja, dat heeft geweldig dien. Ik weet niet hoe vaak je hem er vast zitten hebben, maar dit wie eigenlijk. Het kan wat moeilijk op gong. En toch het zien de gouden medailles. Ja. Ja, we hebben treden worden, hè? Is dat nog een extra bronzen medaille? Of, Ja, maar is ongelooflijk toch? Treden worden en dan al die normaal. grote landen noemen je horen. Net Ja. normaal. Nee, ja, we zijn natuurlijk heel goed in het raidrijden en dat hebben we nou. Er is ook nog een orensport dat door zo'n raidrijden, dus die kan we ook wel al in mij pakken. Dus dat short track, dat winnen we nou ook al jaar. Ik zeg, we hebben een artikel op de site ook. Als Friesland, als Loon Mai die hier en dan reken ik Jens van het Woud dan het die is Mai, dan heeft Friesland alleen nog leuk 6 op die medaillespegel. Zo, Ja, dat is, dat is wel tof. Ja, boven Groot-Brittannië en alles. ja, en ik bedoel, we hebben nou, als Nederland hebben we alleen nog maar Amerika en Noorwegen voor ons. Maar zelfs als Friesland alleen nog, ja, dan haast inderdaad Canada achter die en dat soort landen. Net normaal. Ja, zo vet. Ja, maar ja. Ik vond het wel mooi om te zien dat op het moment dat er dan iets gebeurde, iets gruts, dan koers je gewoon bij de omroep door de hele redactie rennen. En iedereen die even niks. Het was zo'n soort van bevriezing. Overal stond die televisies aan. Ja, ik vond het wel iets moois om te zien. Dat een samenhorigheid. Ja, en dat we al eerlijk zo van die sporters houden, die ga je helemaal van houden. Ja. Dus bijvoorbeeld, we hadden je door hand 3 weken geleden, ik geen idee wie Femke Kok is. Maar nou ben ik meer of meer verliefd op Femke Kok. Ik zeg ik nog een filmpje dat ze waarom kwamen, hier ze zelf filmt op TikTok. Hier ze dat zetten in Night Bates. Kunnen we dat instarten misschien? Maar daar, het is heel schattig. En de jest had een beetje giebelen. Dus de jest had een helemaal... auto voor de... Hoi. Ja, die kent, elke die kent haar natuurlijk daar. Ja. Dit is natuurlijk heel leuk. Het is zo'n... Wat zit er altijd? Ze zag gewoon blummen. Zo komt het in ieder geval op. Ja. Ik weet niet of het zij is. Maar... Ik jij in je zin van, hij in Friesland us huid. We hebben us men. En We hebben nou us Femke. En dat is dus net Femke Wiersma. Dat wie is Femke, maar Nee. die is van de troonstjetten. Ja. Nee, Nou ja, maar we hebben dus echt een heel soort binnenhellen. Maar wie hem direct kleer mooi? Na 2 weken? Maar de medailles of met de winter? Nou, gewoon maar die hele winterspelen. Ik hier het gevoel dat mijn hele leven stilstier. Ik die niks meer. Nee? Nee. Dat zit er helemaal in? Ik wie gewoon, ik waard gewoon echt gewoon hebberig. Oh, ja. Als ze net wonen, toen die Sandra Velsboe voel, wil ze eigenlijk naar de finale komen. Ik wie gewoon leelgevaar. Maar ik wil gewoon goud. Maar daarna pakten we weer goud, toch? Ja, nee, dat is mij wel. Dus, maar shorttrack is net goed voor die hart. Best ook wel een beetje een emotioneel man. Krijg als Roelof de Vries in die zin? Ja, hè? Zeker weten. Of zit de skel en de eigen op een Nee, ik wie nou wel rustig. Maar ik ken dus bijvoorbeeld Nederlands elftal ken ik heel dreig zien. Oh, ja. Als ze net goed spelen. Ja, hè? Ik ken daar net door. Nee, dan, omdat... nou, dan denk ik ze zo goed te wezen en dan is het net en dat vind ik lastig. Maar dan wie vroeger wie het heel slim had ze verleden. Ja, Ik denk dan altijd, ik heb hier technisch geen verstand van hoe het beter kan. Dus best ook met druk om uitje. Maar bij elke sport? Nou, als het gaat om de winterspelen, dan worden weet ik volle hoe ze nog sneller kennen. Ja, nee. Je weet het gewoon net, dus dan vind ik het al heel erg knap. Ja, maar bij voetbal hebben wij dan, allereerst dat ik dan echt nog wel het gevoel hier... Dus de Dat van is de eerste. Zeg maar dat nou niet! Ging ze mij maar opstellen, maten. Ja. Dat is toch echt het gevoel was het altijd best. Ja. Nou, Nou ja. er is natuurlijk wel eens het idee van... dat is natuurlijk, ik zoek net weten hoe je maar 60 km per uur trombocht op een 400 meter baan matten. Maar het is dan wel eens dat... van die lui die winnen dan elke wedstrijd iets maar rieden 2 jaar lang. En dan komt ze door spelen en dan komt er een of andere vrouw of man uit Tsjechië waai en die heeft nog nooit verjet en die zet dan in zijn tierdel en die wint aan goud. Dus denk je, ja, maar hoe dan? Kom op dan. Dat mag je dan toch echt kennen? Dat is net eerlijk. Nou ja, zo viel het dan. Ja. Nou ja, we hebben wel echt zo'n verhaal, maar daar komen we ze nog op. Hè, in die onverwacht toch geweldige dingen doet. Eerst even naar belangrijk nieuws, het Friesland, schokkend nieuws. We hebben een soort van, hoe noemen we dat ook weer? Die mensen die dat niet... Nou, even opnieuw. Ja, Netflix-serie. Bad, hoe noem je het ook weer? Breaking Bad. Breaking Bad. Zo, dat moest van 4 weken komen, hè? Ik heb wel schoenen al hier, maar we hebben dus wel nice in Friesland. In 1 week tijd 3 drugslabs oprollen. Dat ligt Friesland liekt het naar je Brabant, liekt het dus Breaking Bad. Ja. Dat bedoelde ik te zeggen. Oh ja, nou, ook zoeken. Ja, dat kan net zo. Ja, nee, Oude Haske is een drugslab voen. Daar hebben we Minske en Wasterweg.
Ja. Het is een beetje all over the place, hè? Het is, Wat zei dit? Oer Friesland. Ja, ik heb dus een ik denk Orojelien, een podcast luisteren en ik weet eigenlijk even net meer hoe die heet. Dat gaat dus oer dat drugslappen in deze regio's juist heel volle opkomen omdat het zo makkelijk is. En ik toch meteen, als we het toen al wisten, als we toen al een hele podcast race ommaken, waarom komt het dan no pas uit, zeg maar? Dat is wat ik dan net helemaal begreep. Maar er stond natuurlijk ergens een boertje bij van hier hebben we een drugslab opzet. nee, want het blijkt dus, en dat vind ik dan wel sneu, dat sommige boeren dan echt helemaal onder druk houden worden en dat ze niks sissen maaien en dat er dus gewoon orenmeesten dan in zo'n skeuren een drugslab hebben. Ja, Dat vind ik wel crimineel heftig. ben vaak net de alleraardigste mensen. Zo is het. Nee. Ja, we kregen ook wel wat tips. Hè? Van, als de jongens op aparte tijdstippen wat just, dan is binnen vaak beweging. En als alles dichttimmerd is. Maar ja, ik bedoel, voor Friesland platteland is ik wel redelijk grut. Ja. Dan ben is nou in het dorp. Ja, Just al om die hinnen dan van, er is een score, er gebeurt niks. nou, nog net misschien van nou wel, dat weet ik net, maar Ja, en dan, hè, had je het zeggen, en dan? Nou ja, maar dan fiets je er een keer del en dan op dat moment gebeurt het. Maar ja, misschien op een moment vol. Ik bedoel, het is natuurlijk heel lastig om die dingen op te sporen. Ja, wat doe je dat je in? Dat is inderdaad een beetje. Want keer verwacht je van het publiek dat die maar, omdat die er 2 keer del rennen op een kuiertochtje, dat die snappen wat er aan de hoorn is. Nou, Ja. naast dat zeer soest het dan het waren. Wat ik bedoel, binnen geen leuke mensen natuurlijk. Hey. Ja, maar dan hoefde ik net onderbellen. Maar dan krijg je toch... Even informeren. Voor mij klopt dit net. Nog maar eens even roeken in dat vat was dit hest. Ja, maar als de meldt het en dan ben ze geïnfiltreerd bij de politie. Ja. En dan komen ze achter die namen. Ja, daar is nou wel iets te volle Breaking Bad. Ja. denk ik. Maar wat gebeurt er bij die... Meld misdaad anoniem, hè? Precies. Ja. Wat gebeurt er nou met alles wat ze daarvoor hebben? Ze onderzoeken alles en ze weten nog niks. Daar komt Alles het wordt in beslag genomen. daar komt het En ook op een gegeven moment, nadat er een veroordeling of net kwam is, dan wordt het al even neer te geloof. Maar het wordt nog al onderzocht en voor het onderzoek bewaren, ja. Nou, is dat net vreemd dat ze zei, het zit alle traaien helemaal los van elkaar. Er is nog nou, er mag toch iemand wezen die het nou praten heeft. Of dan vallen al die puzzelstukjes om. Het dondert helemaal in elkaar in Mexico. Dus misschien dat ze nou even geen regie meer hebben over de afdeling Friesland. El Mencho, hij had het door El Mencho. Hij had gewoon internationale bij de lopen. Ja, natuurlijk. Ze verstoor je het dan net. Dus Nou, dan wordt hij wel heel leuk. Link wint hij dus, nou. nou ja, ik heb geen idee. Ja, de politie zei het had niks. Maar als er trein in een weekend, dan zoen je haast denken van, oh, ze hebben bij die een wat voelen, werd trots. bij de oren, ja. Klinkt logisch. Ja, Dat hoeft natuurlijk net. nee, Zeker. dat weet je weet het, ja. Maar nergens net om. Hè. Ik ben al heel skof net met in dat nijs aan de gong. Maar ik heb een politiewut via de schoen voor een scherm. Die zei ze dus helemaal niks. Hè? Nee. Die kinderen dus gewoon 2 minuten lang helemaal niks zei ze. Ja, maar de politie... Kijk, die shorttrack trainer, die zei ik helemaal Nou, niks. heeft het plusje wut virus, maar tegenwoordig is het zo dat als wij een van de politie spreken willen, dan moeten wij een e-mail sturen naar de politie. En als het dan belangrijk genoeg is, krijg je een mailtje waarom mij antwoorden. En dat het boeten werktieren is, boeten kantoortieren, en ze vinden het belangrijk genoeg, dan mag ze dus ook een mailtje sturen. En dan krijg je een mailtje waarom mij een mobiel nummer en dat kist dan sms'en. Nee, ja, het is... Dat is toch verschrikkelijk. Wij vroegen gewoon Wouter de Vries, de bellen op. En die kwam dan gewoon uit bed. En die zei dan, ik nog even aan het eind. Ja, mensen, net zo hutrieden, hè? Foei. Even gaan naar de rubriek van Laura. Ja, Oh ja, ja. Oh, want dat was toch even zeggen, ja. Ja, dat moet ik even zeggen, want vorige keer weer een beetje lullig. Hij is toch gewoon de farmjouwing, audio farmjouwing van Siebrand. Broek. Zit er toch bij. Ja, de traaien van Siebrand. Maar nou hebben we dat toch onpast. Dat is dan niet eigen... maar dat heb ik helemaal net niet de vorige keer. Nee. Ik heb mijn eigen... Ja, klopt. Maar toen hebben we dan wel iets van dat ding litten, volgens mij. Maar we hebben nou voor die speciaal een eigen ding maken. Echt? Ja. Ja, luister maar even. De toptreien van Laura. Zeer professioneel. Kost het nog moeite. Ja, dit heeft u Ja. ongeveer 12 seconden kost. Ja. hè? Dat is wel leuk. Oh, maar ik vind het wel... mooi. Fijn. Ja. Hey, we hebben dus een top 3, maar Horst die Derek überhaupt doen? Nee. Ook Nou, Nee, het rolde alle keer even wat oors. Ja. En in eerst weer moest ik hier zitten. Dus nee, ik waardeer dit enorm. Maar ik moet eigenlijk even hebben hoe een top 2. Best. En ik ben er nog net helemaal hoe uit welke dan op 1 zit of op 2. Maar het gaat hoe de 2 Friese boeren die mij nog gaan boer zoekt vrouw. Ja, want weet je hem Nee, dat? niks. Het zijn er 2 dus, zoals ik zei. Anne en, hoe heet die oren? Joey. Dat zit op die papiertje. Joey. En Anne, die zie ik het een vrouw. En Joey zie ik het een man.
Maar ik hier eigenlijk stiekem hoop dat Dat is de oorsprong... brief van Joey al. Wat verdorie, want dat is echt een knappe kerel op een hinder. En die hinder, ja. ja, want die zit in de hinders. En die Prins op het eindigt... witte paard. Nou, Frieske hinders, dus maar vooruit. En die eindigt zijn dagen het lauwste in een bubbelbad, in een jacuzzi, mijn goeie witte wien. Toen dacht ik, schrijven? Sowieso tot aan de citytrip. Maar nee. Kist dat gewoon altijd muziekje? Ja. Ja, dat is hem omturnst. Het ken Ja, echt dat net. vind je in Amerika ook heel belangrijk. Daar hebben Ja. wel kerken voor die dat doen. Maar misschien is dat ook. Ja, en die oren is Anne. En Ja. ja, ik weet ik net zo vol oor Anne, maar die zie ik het Anne hoort geen brief van die. Nou, Joey wel. Het sprust me net helemaal aan, eigenlijk. Ja, melkveehouder. Oh, ja. Ja, waarom niet? Hij is 34, is dat te oud voor hij? Dat is Sean hier. Ja. Zo kennen, maar ik dacht van de week, ik had dan moet er misschien wel weer... Ja, hoe lullig het is. Heel snel een baby in. Ik weet nog net of ik daar aan tab ben. Dus, Maar Jerk, kijk, Orne, heeft hij een bubbelbad? nou, nee, dat zit er dus een net. witte wien en Ja, een hinders. nee, Nou ja, kijk. hij zei wel. Tussen het melkentrog hoopt hij een leuke sociale vriendinnen te vinden. Iemand die Dus hem... melk en trog. Ja, Ja, iemand die hem dan echt zo... Nou, en dan wat chinga's jouwt. Nou, Laura, dat is mag toch wel wel. goed komen. En zijn motto is, alles komt goed. ja. Nou, Ja. dat is toch wel Nou, dat fijn. vind ik dus... Ja, vind ik heel naïef. Vind ik heel naïef. Dat ik. Als het 34 bent en dan ben je dus eindelijk bij Sam programma inschakelen. Maar wow, nog steeds alles, Alles komt goed. Het is ook heel optimistisch. Ja. Wel hoop. Maar het is toch wel, ja, ik leer dat er in totaal 6 boeren. Dus, Ik ben een vrouw. dus Ik 12 zucht dit nooit. Ik vind het Nou, volgens mij hebben er verschrikkelijk. 6 boeren en 12 van de 6 komen in Friesland. Dus Ja. we doen maar, we tellen maar. Ja, Ja, hier staan we redden. hoog in de ranglijst. En ik weet net een soort van dit programma, maar ik weet wel dat misschien Joey of Anne wel een potentiële minister werk in Ja. van landbouw. Daar ga je. Ja, want het heeft Femke geflikt. Ja. Dus, Femke Wiersma. Wie kan niet? Nee, die horen. De meesten die schreeuwen op Joey of Anne, die kennen. want zij hier schreeuwen zij op. het. Maar ja. Femke Wiersma hier schreeuwen op, toch? Ja, en die is toen beroemd geworden, maar En die boerse heeft vrouw. inderdaad, en die heeft inderdaad maar die boer 1 of 2 bandjes kregen. En- Alleen die ben over uit elkaar. Oh, nou, het zij het wel langer volhouden dan de citytrips is, maar Ja, nee, dat het commitment, dat zijn die. Het begon pas bij de citytrip, ja, zeker. Nou, ze zie je nog wat mensen bij de BBB. Hè? Want het is net zo lekker. Ik daar, ja. Ja, dat is de kerstminister worden als er nog scroost op Joey of Anne. Ja, nou, dit wie net mijn eerste doel en intentie, maar ik zal er nog eens over nadenken. Nijsmakkers.